Mijn naam is Nelly Verplanken van Nellini, Ecoprint en Vilt. Vanuit mijn werkplaats aan de Badhuisweg 33 te Katzand komt mijn creativiteit helemaal tot leven. Mijn inspiratie, ja, die haal ik eigenlijk uit de natuur, helemaal dicht uit mijn eigen omgeving. Zoals de luchten, de zee, het landschap rondom me heen, de bloemen, de bomen. Ja, wat is er nou eigenlijk nog mooier om van daaruit je creativiteit tot uitdrukking te laten komen. En je zult zeggen, ja, ecoprinten, wat is dat nou eigenlijk precies? Nou, dat is het maken van afdrukken op stoffen. Dat kan je doen op wol, op zijde, maar ook op katoen. En dat doe je dan met behulpzaam van bladeren en plantaardige materialen. En de bladeren die bevatten sappen. Dat zijn vloeistoffen die de kleur afgeven op je stof. En dat gaat door middel van bijtsen en stomen. En het wonderlijke is, op elke stof geeft dat een andere afdruk. Ook de bladeren die ik gebruik, die komen uit mijn eigen omgeving. Zoals bijvoorbeeld het walnotenblad, de vrouwenmantel, bloemsoorten en zelfs groentesoorten kun je hiervoor gebruiken. En hierdoor ontstaan er dan prachtige, unieke werkstukken. Ik werk dan ook met natuurlijke kleurstoffen, zoals het uienblad en cochineal, maar er zijn nog veel andere kleuren. Dus nu heeft het 3 uur in de stoomketel gezeten. En dat gaan we er nu uithalen. Nu ga ik het uitpakken. Dus het is heel strak opgerold met touw. Nu rollen we het pakketje uit. Je ziet dat de damp er nog vanaf komt. Bovenop ligt dus de katoenen doek. Die halen we eraf. En je ziet al dat de bladeren mooie afdrukken geven. Kastanjeblad. En je ziet dat het verschillende afdrukken geeft. Ik ben wel benieuwd wat voor afdruk dat bloemetje geeft. Ja, maar nu is alles nog nat. En als het dan gedroogd is, komt er steeds meer naar boven nog. Ah ja. Maar hierna heb het ook nog veel extra behandeling nodig, zoals nog eens in water en azijn zetten en ook nog in de wasmachine wassen. Oh ja. Het moet nog ontwikkeld worden, zeg maar. Het moet nog beter ontwikkeld worden, ja. Zoiets als bij fotografie. Juist, ja, zo kun je dat eigenlijk wel stellen. En hier heb ik het op de woletamine gedaan. En dan zie je de verscheidenheid daarvan, hoe die afdrukken. Kijk, hier is die mooi paars met zelfs wat groen erin. En telkens is het een verwondering wat of er weer tevoorschijn komt. Nu moet het eigenlijk aan de lucht wapperen. En dan komen die kleuren nog steeds mooier naar boven. En dan gaat het ook weer in een badje van water en azijn. Marla heeft een mooie zijden creatie aan. Geëcoprint met de bladeren uit de eigen tuin. En er zit een hele mooie glanszijde zit daar overheen. We zien hier Carolien met een hele leuke outfit op woletamine. Woletamine is een geweven stof en heeft de uitstraling van linnen. Het notenblad is hierin verwerkt, het vijgenblad, ook de vrouwenmantel. En het geeft hele mooie zachte tinten in bruinig en gelig, een beetje de natuurtinten. Tevens heeft zij een hoed op van merino wol gemaakt met een hele leuke decoratie erop verwerkt.
Marla die heeft een mooie witte hoed op en die is van alpaca wol gemaakt, waarop ook zijde in verwerkt is. Tevens heeft zij een creatie aan van satijnzijde, waar ook weer de bladeren uit de natuur op verwerkt zijn. En je ziet dat het dan een hele chique uitstraling geeft. Hier draagt Marla een creatie in het katoen. En dit is ook weer geprint met de bladeren uit de natuur. En hier zie je dus dat de tinten weer heel anders overkomen. Ook weer dat bramenblad en het vrouwenmantel. Allemaal in mooie zachte tinten. Carolien die is in de blauwtonen. En daar zie je dus ook weer op katoen. En daar zijn de afdrukken dus in hele mooie tinten. De vrouwenmantel wat donkerder en het bramenblad het tekent ook heel mooi af. Ik werk graag in kleine groepjes, vooral met het ecoprinten in groepjes van 2 à 3. En in oktober starten we dus eigenlijk weer met de nieuwe workshops.